Het is de overjarige Sietse Ide Gielstra uit Jobbegeer slagen om de Fjouwerdaagse van Nijmegen te volbrengen. 4 dagen lang had er een afstand van 30 kilometer rond. Nou, eerst dacht ik dat het best wel zwaar zou zijn. In sommige stukjes dan is het ook wel zwaar, maar dan als je bij de groepen blijft een beetje, dan is het niet heel zwaar. Just een beetje kwam de sportieveling zonder problemen door de finish op de Via Gladiola. Hij is een van de jongste deelnemers die de tocht uitroen had. Sietse Ide wie een van de 100 die het voor het 100-jarig bestaan van de kuiertocht meedienen. Maar de tocht had de jonge kuier er heel op helft voor Right to Play, dat hem inzet voor bijen in Afrika. Ja, 100 er ben al 11 oud van. Maar het is wel heel leuk en goede sfeer. En wat doen jullie allemaal onderweg? Maar de militairen mij rennen en nou, ik heel veel jongen en een beetje terugrennen, praten. Hoewel de Fjouwerdaagse voor de meeste mensen een hele tour is, wie het voor de Jobbegeerster geen zwierentocht. Bleren hier net. Nou, viel er niks van. Het rennen zelf gaat wel goed. Ik heb nergens last van.